vertellen over de Kaseko scene in die jaren? Hoe was dat om Kaseko te spelen in die jaren? En laten we zeggen in de jaren 70, laten we dat zeggen. Ja. Als ik nu, ik praat meer over Kaseko Master. Ja. Want je moet nagaan, want nog steeds als Maar ik dat was naar, een topband toen, toch, van Suriname, ja. als ik naar dat nummer Kolibri luister en Visma Botto van Ewald Kroles en Lugo van je mooi van mij, dan je vraagt je af van, we hadden zo weinig instrumenten. We hadden alleen maar solo gitaar. Hadden we nog een bas. Ja, basgitaar, solo gitaar en basgitaar. En een drummer, saxofoon, schuiftrombone. Dat was het. En als je nu naar het nummer luistert van, ja, ik ga meer van Lugo van je mooi, Kolibri en Visma Botto, dan hoor je een heel andere song. Je vraagt je af, maar hoe komt het? Met weinig instrumenten zet je gewoon toch kwaliteit neer. Ja. En dat is nog steeds ook bij mij bijgebleven om te zeggen, maar ja, wat deden die mannen? Hoe hebben ze dat voor elkaar? Ja. Maar toch ben ik achtergekomen. Jouw koor. De ondersteuning van jouw koor in de Kaseko. Okay. Want kijk, Tropical was ook perfect. En toen de tijd had je ook Real Srana. Ja, Real Srana was er ook, ja. Dus ik ben iemand omdat ik was al begonnen in Kaseko Master als koorzanger. Dan ging ik meer daarop letten. Dan hoor je Real Srana, ook een geweldig koor. Tropical, ook een geweldig koor. Kaseko Master, ook een geweldig koor. Dus de overbrugking van je gitaar, basgitaar, combinatiekoor. Je kreeg meer een soort stereo-effect. En dat is iets dat nog steeds bij mij is bijgebleven van de Kaseko. Oké. Het is harmonie, hè? De koren hadden harmonie. Het juiste woord, ja. Oké. En dat was het zo een beetje. Ja. Oké. Ken je nog namen van andere groepsleden, behalve de voorzangers met wie je toen muziek hebt gemaakt? Kijk, Blokland ken ik, want met Blokland heb ik samen gespeeld in Kaseko Master. Oké. Ja. Van Tropical. Je hebt ook in Tropical gespeeld? Nee, ik heb niet in Tropical gespeeld. Maar van Kaseko Master. Van Kaseko Master. Toen jij erin zat, ken je nog namen van degene die de instrumenten bespeelden? Ja. Zou je die kunnen noemen? Dance, zeker meneer Dance. En die schuiftrombone had je, mijn god, iemand naam is mij ontgaan. Oom Daisy. Oké. En de scrunchie man was meneer Bandula. Oh, die heb ik vaker gehoord. Ja, dus je hebt muziek gemaakt met Bandula? Ja, met de beste. Oké, hoe was hij? Van wie was hij? Van waar kwam hij? Want ik heb die naam al een paar keer gehoord. Maar... Ja, Bandula ken ik gewoon binnen Kaseko Master. Ja. Maar wat die man deed met zijn scratchie, want ik hoor hij... onvoorstelbaar. Hij had wel een bepaalde manier van zijn scratchie ook spelen. Die man was gewoon aan het toveren. Echt? Dus zijn slag. Ja. Dus als je nou sommige nummers van de Kaseko Master... Ik weet, ja, je hebt mensen met... je bent getalenteerd, weet je. Misschien is het een deel erfelijk, een deel van... Ja, van jezelf, ja. Maar die man, meneer Bandula, kon het zo neerzetten. Dus hij wist precies van... Hier moet het naar binnen. Oké. En dat klopte precies perfect. Ja. Want er is ook Trotje en Pietje in de scratchy dronk, toch? Ja. Dus dat wist hij natuurlijk. Ik bedoel in de Kaseko. Nee. Er is Trotje en Pietje in de Kaseko. Ja. Met name bij de scratchy dronk en bij de roffel. Dus die moeten elkaar... Zonder meer. En dan had je meneer Adeli. Nee, ook een van de beste drummer, ja. Oh, die was drummer. Ja, hij was drummer. Oké. Dus Bandula en Adeli die samen... Ja. Dus de ritme blijft gewoon bij Adeli gewoon de juiste... En af en toe dan krijg je Bandula. Ja. Dus systeem is... Soms is een afterbeat systeem. Maar het was voor mij gewoon... weet je... Ja, dat was een vernieuwing eigenlijk voor de scratchy dronk. Ja. Dus al die dingen heb ik zo'n beetje meegemaakt. Maar ja... Toen kreeg ik die ticket. Ja. Oké, dus in Suriname heb je alleen muziek gemaakt met Kaseko Masters, qua Kaseko. Oké. Klopt. En hoeveel jaren heb je dan erin gezeten? 1,5 jaar. 1,5 jaar, oké. En wat vond Philips ervan toen je zei, ik ga weg? Nou, hij was niet zo blij. Nee, tuurlijk niet. Hij begrijpen. Ja. Maar ik heb eerst met Dance gesproken. Dance volgens mij, die was trompetist. Oké. Hij was ook iemand van de... Nee, geen militaire dienst. Hij was bij de politie. Politie. Ja. Ik heb hem eerst
Hij was de enige wat ik... toen heb ik hem verteld van, nou, ik zit met een probleem. Toen zei wat is aan de hand? Toen zei ik, nou, als ik kom als jullie, wij gaan binnenkort naar Nederland. Oh, oké. Maar nu heb ik een ticket. Wat moet ik doen? Toen zei Ben Steven, ga. Als het zover is, vertel me. Ja. Ik me vertel. Ja. Ik geef je de power, ga. Want straks ga je niet en dan gaan we niet meer hebben. Dat is helemaal legit, ja. En zo gezegd, zo gedaan. Het was precies 2 weken voor tijd. Ja. Toen heb je, Mighty Philips gezegd van, ik kreeg spoed een ticket om weg te gaan. Dus toen zei Mighty Philips, geen probleem Frans, we zijn ook binnenkort in Nederland. Ik ga vanuit dat je die groep... Dan kom joinen. Ja. Toen heb ik gezegd, geen probleem. Maar ja, mijn neef Ramon Nelom zei nee, je gaat niet spelen. Oh? Ja, je gaat niet spelen. Hij heeft wel met mij gesproken van, kijk, je zit in Nederland. Ik wil dat jij gewoon je doel bereikt. Oké. Sorry. Ik wil dat jij je doel bereikt. Heb ik hem gezegd. Is goed niet voor me. Die groep moet ik ondersteunen. Toen zei hij tegen me, nee. Gaat niet gebeuren. Nee. Niet hier. Zo gaat het niet hier in Nederland. Ja. Toen heb ik, hoe heet die weer? Dat was Frisse. Frisse toen de tijd. Want Frisse had, kan ze komen naar Nederland laten halen. Toen ik heb Frisse gezegd, nou je moet met meneer praten. En meneer Omover zat ook in de organisatie. Weilen. Omover heeft me een paar keer, toen zei Omover tegen mij, waar woon je? Toen zei ik, woon in Zwijndrecht, zo'n adres. Omover is bij ons thuis gekomen om met mijn neef te praten. Okay. Zeg, je hoeft niet bang te zijn, je krijgt zijn geld. Ik kom hem halen, ik breng hem weer naar huis. En zo, toen zei mijn neef, oké, dan maak ik wel een uitzondering voor je, dan mag je gaan. En zo gezegd, zo staan. Oké, gelukkig. Ja. Ja. Oké. Maar bij Kaseko Masters, cheers, ja. Heb je Luke van je mooi gezongen, maar dat is meer een beetje dat is geen Kaseko nummer eigenlijk. Nee. Heb je wel Kaseko voorzang gedaan bij Kaseko? Het is maar 1 Kaseko. Oké, en die is? Mayombe. Mayombe, faraway, mawiyawai. Mayombe, een soort cultureel acte. Oh, oké. Daarnaast heb ik eigenlijk die 2 meer in je gezongen. Nee, Takurolibi is een Trangalibi en Takurolibi. Dus waren ook hits. Dus, Trangalibi en Takurolibi. Ja. Er was een heleboel Libi in Suriname waarschijnlijk. Natuurlijk, was echt leven in Suriname. Ja, klopt. Oké. Nee.